Jinke Cuperus van Wurm is zo'n beetje de verneemdste ijsziekster van Friesland. Ze komt al van Lietsvanke in het land om te zieken. Cuperus het verskate keer het eerste ei van Friesland voen. Ze baalt enorm van de uitspraak van de Rie van Steert. Ik vind pet. Maar ja, wat maken we er mooi verder? Ik hoop dat ze er nou wat aan doen kunnen bij de provincie. Het had net voor u, dat hoeft net beslist. Wij zijn laat. Maar ik zeg, uw jeugd en zo wat daar is belangrijk voor dat die er ook mee geesteld worden dat er wat gebeuren moet in het land. Vrouw Cuperus is vooral benauwd voor de gevolgen voor de naaizwarg. Ze denkt dat die in gevaar komt. En dat als een meerspul stikkenrieden wordt. Nou, als er net meer een merkje omheen komt en zijn boer weet ze net te vinden, of, ja, dan is het gebeurd. Dan gaan ze alle ideeën, dan gaat alles eraan. Joost Stoelinga is ik volledig vogel- en lippenleefhaver. Hij is net rauwig om het besluit. Aaien meenemen is net meer van deze tijd, vindt er. Ik doe heel naaizwaar, maar ik neem nooit naai mee. Maar je kent toch wel naaizwaar zonder een aai mee te nemen. Ik vind dat ze nou zeggen, ja, dan wordt er niet meer een naaizwaar die dat het verbeen wordt. Nou, nee, dat vind ik net juist. Stoelinga denkt dat de echte vogelman of vogelvrouw wel een naaizwarig dwaan bloot. Dat aai hoeft net mee. Ik ken gewoon dat ze die aaien vinden en dan komen ze in de gang te leven. En dan komen die en die ben en die ben, zo, wat ken je al, ijsziek, en ben je gruts. Ik ben echt gruts, maar dat aai nog in het neus leidt.